Kita pas bersama. Hai. Eindelijk thuis. Even. Ik heb deze uit de bank gezocht. Eindelijk gevonden. Even kijken, die schoenen, die heb ik ook al vandalen, joh. Ik zie een match. Even kijken. Even kijken wat er... Oeh. Bernadise, Voltaire, Bernadise, goed hebben. Alles goed, Bernadise? Ja, Bernadise, ik ben er thuis aangekomen. Ik ben net thuis aangekomen. Bernadise, je hebt gemist. Bernadise, vamos a esta Louis Vuitton, ma compra, Bernadise. Ato, Sensai, we kunnen ze marken, Bernadise, we kunnen ze marken, Sensai. Meer aquí, Bernadise. Bernadise, waarom ben je niet meegekomen, Bernadise? Oh, je moet je gebedjes doen. Bernadise, blijf even gebedjes doen. Oh, en je gaat straks naar een symposium. Nou, je gaat niet mee, waar gaat het over, joh? Armoede. Ah, ook op armoede. Bota pover. Amina, Bernadise. Bernadise, we moeten met een Pasco, maar zo Bernadise, we moeten ook een kerstdineetjes komen op gang. En denk je dat ik, Colin, Kangals, Korea, in hetzelfde outfit als het auto van vorig jaar nog die taki kinderen aan het pensen, bommen kind in de pies, dat je chula netje, wat denk ik bij Bernadise. Kijk hoe ik ze betaald heb, Bernadise. Hoe lang woon je in Nederland, Bernadise? Niet meer, niet zo lang hier woont Bernadise. Bernadise met een Primeline kaart. Na banken maar hebben we niet doorlopend flexibel krediet. Met een one line. Met een second line. Met een ACE, waar mijn CD, kom met DVD, kom met kostnang. Dus hoe makkelijk gaat het? Rente? Bernadise gooit altijd door het eten aan, maar get alive, Bernadise. Als een koekje beter, ja, die enveloppen, ja, ze stapelen op, maar Bernadise, ook niks over enveloppen, Bernadise. Niks over enveloppen. Je komt altijd met je belerende praatjes. Je bent wel een goede vriendin. Ja, ik weet, je hebt me ook al geld geleend, dat moet je ook nog terugkrijgen, dat komt allemaal. Bernadise, dossier nueve, Bernadise, Anja Nobo, Bita Nobo, get alive, Bernadise. Je begrijpt de message niet, Bernadise. Ja, die enveloppen die komen wel. Maar Bernadise, ik ga nu even mijn dingetjes passen, joh, zo. Momessa, no? Ik bedoel, dan Lucy. Ik bedoel, Lucy. Pasco. Aha. Pasco kan je nou, Bernadise. Zie? Niet cuenta, niet problema, no worry about. Zie? Is goed. Maar je boa mensen. Ayo, Bernadise, ayo. Kan zijn, dan laat ik het net niet. Ai. Imagina, busquei esta great. Como é que está? Ik moet ook eigenlijk open, hoor. Zou ze gelijk hebben. Weet je, laten we het gewoon eentje openen, gewoon puur op smaak. Wat je daar past. Nata roupa, nata, se é uma filha, não? Tá toda aqui mesmo. Não conheço ainda lá aqui. Essa aqui tá aí. Essa aqui tá. Geen nieuws, goed nieuws. Essa aqui. Ja. Geachte heer Schoerea, meerdere malen hebben wij contact op een gelegenheid gesteld. Beslaglegging op uw inboedel. We kunnen komen overhoren zaken zo nodig met bijzijn van inspecteur en regiopolitie en behulp van een slotenmaker. Dat gewoon dat elkaar winkel. Nou, en die niet voor reageren. Allebei komen de kosten zijn voor rekening. We maken geen grap, gerechtsdeelswaarde. En in kato, no, ja, no importa. Je dirt dat niet. Aqui cinco, no para. Ai. Bernie, calamitei, Bernie, problema, Bernie, botengo you Bernie, tende Bernie.
Bernie, we kunnen ze geen grap gerechts door zwaarden zijn in kaso, Bernie. Bernie, dat ben ik kas. Bernie, een boedel, sloten maar. Bernie, dat van dat kibra hebben. Dat kun je ook even. Bernie, nee, no por me. Ik kaart en dat de andere een keer hebben. Bernie, ik nek, Bernie, wat je doen en dan. Pas speel je bij dat kiko, Bernie. Kiki pata papiando over die tje. Wat moet je daarmee, Bernie? Kiki pata pa samen als ik dan. Bel. En dan bel je de kiko. Betalingsregeling. Wat ik er met bij eens? Poer, Bernie. Bernie, dat is er om te bellen, Bernie, bom. Bom. Met ik er met niet te goed, zie. Bom. Oké, bom. Daar. Ai, Deus. Aqui tá mandando gente. Hallo? Hij doet voor 1 toets, Kiko voor 2 toets. 1. Ja, wacht. In kasso. Ja, hallo meneer, we spreken met Kenkol. Ja, meneer Bruis, ik heb u dan. Dossiernummer, ja hoor meneer. 07100456078219 SS1. Aha, meneer, dat ben ik. Meneer, ik bel, want ik schrik wel een beetje van deze brief en ik vroeg me af, ik moet misschien een betalings... Meneer, een betalings... Nee, het is gewoon te laat, meneer. Meneer, weet u het zeker, meneer? Meneer, als ik niet betaal, meneer, het bedrag is wel een beetje hoog. Wat gebeurt er dan, meneer? Er staat duidelijk in de brief, meneer. Met mijn inboedel komen ze halen, meneer. Meneer, ik bedoel, nou, meneer. Meneer, nee, meneer. Meneer, waar. Nee, waar. Meneer. U bent verbonden met de voicemailphone. We maken geen afspraken. Laat dit aan, nee, dat is toch geen service. Nata ben ik bel met die zo erop. Dit is de voicemail van Bernadette. Spreek je bericht in haar de caramba. Bernadette, spreek je naar ons programma. Kimi po bellen, kimi po bellen. Sharing nou, Matthias, sharing. Jij pas zaken, hè? Ik ben ik boa ainda. Janaika, me te bellen. Janaika, aku bikin solusi untuk mereka. Ik heb een oplossing. Ze koken nog eens een koken nanti kwam. No. Ja, Janaika, Colin, zie je, heb je een probleem hier? Janaika, ik heb een probleem, Janaika, en je moet het nu voor me oplossen. Janaika, luister. In een rap tempo ga ik alles in dozen zetten. Ik bel de Snorder. Snorder komen halen, kom bij jou thuis en dan kom ik spullen bij je. Janaika, nu kan ik niks uitleggen. Janaika, je wil me iets vertellen. Janaika, nu kan je me niks vertellen. Janaika, het was dat je bedankt dat problema zie, Janaika. Wat dan heb je dan meneer Bernadette? Wanneer je speelt die vida, met een andere kooi kent. Een favor, Janaika. Janaika, met dat beschermen, met dat Snorder, met dat ik geloof ik no. Mi conanta de carne, met dat interesse aan ze kabos, Janaika. Wat comprende cose zie, Janaika. Chi moet in de contamen in momento sinagi. Que como está mais importante que coisa que Janaika, que põe me canal que você não está aqui para cultura, vai cultura, mas não aprende, hã? Mas não vai panic, mas sinti, mas gente, tá aqui tá net me, hombre, tá quanto roupa, se a roupa tá contando, pode contar lagi, Janaika, bom, me também que quando a gente não ordem, tá bem aqui, aí ó.